Welkom allemaal bij ondertussen al de 15e aflevering van Telepod BD. Vandaag Seba Rodriguez, een beetje een beerschotcorrifé voor de echte supporters toch. Ex-materiaalman, ja, ik zal het zo omschrijven. Je hebt lang rondgelopen op het kilo. 10 jaar als materiaalmeester en een 8 jaar zelf mee in de jeugd eigenlijk van voetbal. En ja, ook opgegroeid op kilo, dus daar eigenlijk met de paplepel. De paarse kleuren meegekregen. Dat is zo, als je terugdenkt aan eerst het provinciale of vierde nationale, en dat was echt het leukste moment dat we toen Het leukste moment, ik kon niet eerlijk zeggen, dat was alle weken was dat een leuk moment, want je gewoon ook alle weken. Je sfeer, dat was, ja, dat kun je niet, dat moet je meemaken, maar het allerleukste was van, je kwam eigenlijk van een faillissement, dus eigenlijk, we zaten heel diep. En oké, dat verhaal begint van de eerste provinciaal en oké, je zegt, ja, we zullen dat zien, hè, gaat dat wel lukken, komt er wel zoveel volk. En ik zal nooit niet vergeten, de eerste wedstrijd, ik zeg, de rest van de wedstrijden waren ook top, hè, daar niet van. Hè, dat was echt, ik kan duizenden anekdotes vertellen. Maar deze was de eerste match tegen Ternes. Spelers waren allemaal van vierde klas, derde klas. Ze hadden al wat meegemaakt, misschien voor 1000 of 2000 man gespeeld. En oké, we moeten tegen Ternes, dus we weten absoluut niet hoeveel volk dat er gaat komen. Dus we weten absoluut niet, we moeten in het stadion spelen. Oké, we waren al 4, 5 weken aan het trainen, allemaal goed en wel. De eerste training 500 man, dus dat was voor ons al zo van wauw, top. En dan beginnen we met de wedstrijd. En ik zal nooit niet vergeten, het moment dat we naar buiten komen. En er zit 8000 man. Eerste provinciale, 8000 man. Speels is er niet wat er gebeurt. Al het respect voor Tom Pietema, want ik weet dat hij hier naar luistert en ik wil het echt niet zo tegen. Ik begrijp niet hoe iemand die op papier te klein is, niet rap genoeg is, nou, niet goed genoeg kan voetballen, wil ik erbij zeggen voor de mooie van het verhaal. Hoe dat hij elke week de beste kan zijn. En waar ik, of vooral iemand die, waar ik het gevoel van heb, als je die ertussen zit, je zou die er zo uithalen als, oei, dat is precies, zo even om de keren te voelen, ik zal dat zo maar zeggen. Ja, maar dat hij elke week, na zo'n zware blessure, want daar moeten we dan ook nog bij zien, dat hij dan op 3 matchen tijd uitgroeit tot een beste. Ik kan hem niet even zien, want eigenlijk kan ik uren over Tom Pietermaat spreken. Maar ik kon het heel kort houden. Toen hij naar ons kwam, naar Beerschot, en dat was in de vierde nationale, kwam hij met krukken. Want hij kwam van Racing Mechelen. En hij kwam met krukken. Ah ja, want hij had toen een kruisbandenblessure. Kruisbandenblessure. En dan zegt de coach, zal me niet vergeten, ja, dan deze, dat is mijn beste. En ik kon u zeggen... Dat is gewoon uw bijspaan over. Dat is mijn beste, Seba. Swanierdien, dat was mijn beste. Ik heb nog nooit van Tom Pietermaat gehoord. Ik zie zo'n kleine, ja, half gebrekkige eigenlijk, gehandicapt, op krukken. En ik zei zo, mama mia, wat hebben ze hier weer al gebracht? Joske nog een keer, maar die zei, jongens, wat brengen ze hier binnen? Ik heb je zijn revalidatie gezien, hè. Ik heb met hem mee zitten trainen, mee gaan joggen, mee gaan... Dat is een, ja, moet ik dat zeggen, dat is een machine die kerel. Dat is iemand die na alles op alles gewoon zit, niet 100, maar 300% voor terug te staan. Niet gelijk dat er vroeger stond, maar nog beter eigenlijk. Ja. Dat is een kerel dat je professioneel bestaat niet. Dat is een kerel die naar je geen 100, maar 300% kunt vertrouwen. Dat is een kerel die naar voor u, voor het team en voor iedereen dat dingen voor in het vuur springt. Ik moet zeggen, ik heb in heel mijn voetbalcarrière, en er zijn er veel goeie, hè, veel toppers, hè, ja. Maar gelijk Tom Pietermaat, weinig. En dan gaan we spreken over die zijn kwaliteit. Dat is een pitbull gewoon. Ik kom zeggen, dat ja, is, die bijt en die laat niet meer los. Hè? Je laat niet los, dat is een strijder, alles wat je erop. Ik heb, ja, dat is ongelooflijk. Hij noemt er nog niet van leugen. De Ruiting, dat die kwam. Oh, die hebben ze helemaal, ja, die hebben ze helemaal gesaboteerd. Ah, maar die was niet deel van het front, die had het front. Die had het front in het begin tegen zich, maar nadien
was hem mee in de front. Die hadden ze mee eigenlijk. En we zijn ook goed gepakt. Ja, de Ratings, jongen, de Westen. Maar ja, Ratings is ook geen gewone, hè? Nee. Maar, nou, wel, maar dat was eigenlijk juist het mooie rondom dat ding. Maar ze gingen nooit niet te ver. Hè. Het was nooit niet zo van randje. Ik kwam zeer, het was elke keer echt plezant en ze wisten wel. Maar echt fantastisch. En dat, ik ken een boek van Sjaar, echt waar. Dat gaan we misschien niet doen. Dat zou echt een topper zijn. Dankjewel voor deze. Jij ook bedankt. Dat je terug even dat gevoel van vroeger.